even een fotootje maken voor Insta. Oh, dat ziet er zo beeldig uit. Je bent zelf beeldig, Judith. Echt beeldig. Meneer, mevrouw, wat vindt u van onze wifi? Oh, nou, meestal vraagt hij ook wat we van het eten vinden. Klopt, maar u bent niet aan het eten. U bent bezig met een fotoreportage. Ja, mijn vrouw is één fotootje aan het uploaden. Gaat snel, hè? Ongelooflijk, dat is onze wifi. Oh, man, supersnel. Wifi is echt de specialiteit van dit restaurant. Oh, zou lekker eten niet uw specialiteit moeten zijn? De meeste gasten vinden ons eten moi, maar er worden heel veel foto's gemaakt. Dus dachten wij investeren in een goede wifi. Ja, maar ik zat niet op jullie wifi. Ik zat gewoon op het mobiele netwerk. Oeh, traag, hè? Traag! Ja, komt door die dikke muren. Er blijft nauwelijks 1,5G over hier binnen. Terwijl op onze wifi, wow! Alsof daar alle wifi-signalen van de hele wereld samenkomen. Prima, als ik nog een keer een foto ga uploaden, zal ik zeker jullie wifi gebruiken. Dat is echt een aanrader. Daar staat het wachtwoord. Lekker je foto's online zetten terwijl je eten koud wordt. Allemaal kleine letters, alleen eten koud zijn hoofdletters. Allemaal aan elkaar. Prima, dank u wel. Nee, voel maar in. Nee, dan wordt het eten koud. Bijna. Het is lekker je foto's online zetten terwijl je eten koud wordt. Zo, het wachtwoord is ingevoerd. Moet je even een foto uploaden? Nee, dat hoeft niet. Lood daarop, je weet niet wat je meemaakt. Oké, nou goed zo. Foto, Insta en... Hoppakee, en hij is weg. Ha. Niet normaal, in een milliseconde. Bam, wat een wifi. Ja, maar nou is het ons voorgerecht koud. Ja, als je belangrijker vindt om foto's te maken van je voorgerecht dan het op te eten, dan wordt het koud, hoe snel onze wifi ook is. Dit begint me op mijn zenuwen te werken, Emiel. Brengt u ons het hoofdgerecht maar over? Kan ik u misschien interesseren voor het Instagram-menu? Wat voor menu? Het zijn 17 kleine gerechtjes die we om de beurt serveren. Maakt u een foto van, halen we het weer weg. Wie wil dat nou? Nou, heel Instagram staat vol met eetfoto's. Denk je dat al die gerechten worden opgegeten? Dacht het niet, anders zou er geen honger meer zijn in de hele wereld. Nou, wij komen hier wel om wat te eten. Nou, blijkbaar niet. Je hebt nog geen hap genomen, je bent alleen maar foto's aan het maken. Eet je maar, omdat het er zo prachtig uitziet. U zou het ook als een compliment kunnen opvatten. Ja, u heeft gelijk. U geeft natuurlijk gewoon een compliment. Sorry, ik ben zo terug. Ik moet even iets pakken. Albert, wat gaat hij nou doen? Laten we maar Chinees gaan halen, Judith. Sorry hoor, even een fotootje van mijn Insta. Nog eentje voor de kok. Wat? Gaat u nou foto's maken van ons? Ja, u ziet er zo beeldig uit. U moet het zien als een compliment. We gaan. Wat een idioot restaurant. Ho, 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 ho. Niks eten en gebruik maken van onze gratis wifi. Steek die gratis wifi maar in je kont. Oh, dat zou zonde zijn, want dat signaal is nu echt krachtig. Judith, we gaan. Tot nooit meer. Ja, wat zonde van al dat ongefotografeerde voedsel.